3, 2, 1, start. Er was eens een jongen die chocs eten. Hij was verdrietig. Hij was van de stoel gevallen. Hij sleepte zich naar buiten. Wat gebeurde pijn? Niet te snel. Wat vervelende pijn? Hij sleepte zich naar buiten. Wat vervelende pijn? Hij kon Sleepte zich naar buiten. Wat vervelende pijn? Hij kon terugstappen. Wat? Hij stapte naar buiten, de speelplaats op. Op de speelplaats? Op de speelplaats kon hij voetballen. Kijk wat hij moet doen, hè, de cameraman. Hij moet je nog filmen.